is voorbij, dus we gaan de boomvreters, het boomvreters evenement, zal ik het maar noemen, omdat er van alles bij is, gaan we open. Ik zal nog een paar minuten wachten tot iedereen uitgebaggerdeerd is. Mij is gevraagd om daarbij iets te zeggen en ik heb gewoon terug... Ik ga terugvallen op een heel voorspelbaar moment. Dat was in april 94 toen de lindenboom op de heuvel omhoog getakeld werd. Omdat alles dood was en kapot. En toen bleek er een hele mooie twijg onder te staan. Die volgens de mensen geen levensvatbaarheid had. De mensen vonden dat trouwens niet, maar volgens het gemeentebestuur. Vervolgens is die boom wel overleefd. Wat anders is met de drie lindes die door de gemeente daar geplant zijn. Want die hebben er toch kennelijk zoveel verstand van dat die zelf niet wisten dat die bomen daar verzuipen in een betonnen bak. Ik kan me herinneren dat het eerste felle protest in april 94, dat we daar met z'n allen riepen, laat staan. Toen die twijg er onder de lindenboom vandaan kwam. Dat was eigenlijk een... Eigenlijk meer dan toeval. Hè? Het was, leek net een soort boodschap. En boodschappen mogen nooit gezien worden, want dan ben je vaag en niet rationeel en zo. Hij was hen zelf in 100.000 partjes. Voor ieder van hen één. Een samenzang vanuit een kruin vol zacht ruisende hartjes. De dirigent van Tilburg, eeuwenlang. Een grote broer. Van niks of niemand bang. Zelfs de bliksem durfde hem niet aan. Niet magisch, dan toch heilig, sinds er iemand vaag in zijn stam de moeder gods zag staan. Ik kende hem pas van zijn dementeren, in richtingloos verkeer. De wereld was toen al verdeeld in 100.000 sferen en bomen waren bomen, zoals weiland gras. Beschaamd om onze tijd stond ik te kijken hoe slopersvolk hem opees uit de grond. Hij trachtte ons tot slot iets aan te reiken. Onder zijn bast een twijg met hartjes stond. Aan de verdwenen bomen in Tilburg. Al die vreselijke ongelukken die er hier gebeurden. Alle zonnestralen die ze moedwillig tegenhielden. Al die zware takken die ze zomaar lieten vallen. En al die ziektekimmen die ze wijd en zijd verspreiden. Ze lieten vrijwillig honden tegen zich hun poot oplichten. En het schijnt dat ze stoeptegels scheef deden liggen. En 's nachts in de hoofden van onze plattelandspolitici spookten. We groeien door tegen de verdrukking in. De wethouders beweren dat ze brutaal een blad opstaken naar hen die onze stad geen trend willen onthouden. En ik heb zelfs gehoord dat ze giechelden in hun kruinen toen Tilburg zei de groenste stad van Nederland te zijn. Natuurlijk moesten ze weg. Je kunt niet alles tolereren. Straks zouden ze mensen ronduit om zijn gaan waaien. Of oude vrouwtjes met een tak op hun horen gaan slaan. Je weet hoe dat gaat met bomentuig. Van kwaad tot erg. In dit dorp waar we op cityringen achter onszelf aanjagen, past iets zonder vormgeving niet meer in het stadsdesign. Al die bladerenwirwar hindert gruwelijk het stadsbesturen. Goed dat de bomen weg zijn. Het moest niet langer duren. Bravo! Ik mag u nu ook een stel uitnodigen om naar buiten te gaan naar de expositie.